Beste leerlingen van B2, we hebben het gehad over paragraaf 7, 1.7, nos cultura, nos patalo. We gaan het hebben over de vragen die horen bij deze paragraaf. Pregunta 1, let goed op. Over welke negatieve gevolgen van de segmenten in Curaçao heb ik het gehad? Dus over welke negatieve gevolgen, consequentia, van de segmenten in Curaçao heb ik het gehad? En probeer daarvan ejemplo te geven, voorbeelden. 2. Pregunta 2. Wat is de definitie van cultuur bij het vak geschiedenis? Definition di cultura. Hoe leggen we dat begrip uit? Pregunta 3. Welk onderdeel van de cultuur experiencia, jij regelmatig? Regular. Welk onderdeel, deel van, partie van cultura, ervaar jij regelmatig? Pregunta 4. Vraag 4. Zoek 3 nummers op van muziek die Zumbi in Curaçao. Noteer het nummer en de artiest. Hoe je dat moet zoeken, dat heb ik al een beetje voorgedaan in het filmpje. Pregunta 5. Welke invloed heeft Afrika gehad op de religie en de taal Lenga in Curaçao? Welke invloed heeft Afrika gehad op de religie en taal in Curaçao? Explica bon. Goed uitleggen. Pregunta, als ik het goed heb, 7. Uit welk geloof en welk land komt de Montamentu? Uit welk geloof en welk land komt de Montamentu? Die je ook nog wel terugvindt op het eiland. Succes! En probeer alle vragen zo goed mogelijk te beantwoorden. Weet je het even niet meer? Kijk het dan even terug in het filmpje. Hasibo, Maximo, Mumo, Esfuerzo.